Welkom allemaal bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we allemaal fit blijven. En daarom gaan wij dat doen in samenwerking met Jansen Dansen en Sporten, met onszelf, Danshuis Venray, met Venray Beweegt en Perla Maas TV. Wij gaan filmpjes posten voor kinderen, jeugd en volwassenen. Schuif alles aan de kant en doe lekker met ons mee. Welkom bij een nieuwe les. Leuk dat jullie allemaal kijken. Zoek een plekje, schuif je stoelen aan de kant en doe maar mee. We beginnen met lopen op je plek. En til die knieën goed op. Stap dik opzij. Gaan we een kruispas maken. Eerst even langzaam. Zij, achter, zij, sluit. Zij, achter, zij, sluit. En swing gewoon mee met de muziek. Zij, achter, zij. Kruis achter. Stap dik opzij. Een enkele. Heel goed. En marcheren op je plek. We blijven doorlopen, want er komen armen bij. Doe maar mee. Die gaat in, op, hoog. Andere kant. In, op, hoog. Zij. 2 armen in, op, hoog. En we gaan sneller. Til je ellebogen goed op. Nog 4. 3. 2. En 1. Stap dik zij. Dat ging heel goed. Kom een beetje naar voren. Voor. En een tik achter. En een tik. Armen gaan op bij de tik. Heel goed. En achter. Netjes. En strek die armen uit. En we marcheren. Gaan die armen mee omhoog. En omlaag. En op. We gaan door naar de tik van de bil. Tik hem aan. Neem je armen mee. Je knie wijst omlaag. Goed, marcheer. Oké, pakken we nog een keer die jazzarmen. Die gingen in, op, hoog, in, op, hoog, in, op, hoog. Netjes. Ga door. In, op, hoog. Nog een paar. En dan zijn we er. En schud ze los. Schud uit. Even losmaken. En de laatste, netjes. We gaan ons klaarmaken voor een stretchoefening. Kom maar staan. Voeten zijn een klein stukje uit elkaar. Tenen wijzen recht naar voren. Knieën zijn ontspannen. Je navel is in. En open je schouders. Kom eerst maar even staan. Gaan de armen omhoog. Adem in. Maak je super lang. Ellebogen zakken omlaag. En we rollen af naar beneden. Probeer je tenen aan te tikken. En rol op. Gaan we nog eens. Adem in. Ellebogen zakken. Rol af. Tik aan. En rol op. Netjes. Gaan we nog eens. Adem in.
En rol af. Als je niet tot je tenen komt, kom je tot je enkels of je knieën. En rol op. Nou, de laatste. Adem in. Adem uit. Rol af. Kijk hoe ver je komt. Hou vast. En rol op. Goed zo. We gaan reiken. Op. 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 En dan maak je je flanken lang. Zodat die zijkant even lekker kan stretchen. En uit kan rekken. Sneller. 4, 3, 2 en 1. Hou vast. Je maakt je heel erg lang. En we buigen opzij. En we gaan steeds een klein beetje langer worden. Nog 4, 3, 2, 1. En kom terug met een lange rug. Andere kant. Op. Strek je uit. Dan ga je over iets heen opzij. Goed zo. En maak lang. Strek goed uit. Probeer je rug echt lang te houden. Dus geen bolletje, maar opzij. 4, 3, 2, 1. En kom terug naar het midden. Open. 2 armen op. We zwaaien ze los naar voren. Zwaai, los. En op. Even lekker, even losmaken. Heel goed. En opzij. En in. Uit. En in. Uit. En in. Uit. En in. En open je armen. En schud even lekker die handen los. En die voeten. En draai je schouders eventjes. Oké. Zoek een plekje in de huiskamer waar je kunt gaan liggen. En dan gaan we door naar onze grondoefening. We gaan door met de bilspieren. Jullie mogen gaan liggen op je zij. Steun je hoofd eventjes. Eén been is gebogen. Ander been is gestrekt. En je mag de voet flexen. Je tenen naar voren toe. We gaan het been tillen. Til een stukje op en naar beneden. Op, neer. Span de bilspieren echt goed aan. Til op, terug. Je navel blijft goed in. Op, neer. En dan houden we je voet boven. Gaan we veren. Veer op. En die voel je echt heel goed aan je bilspieren. Als het goed is. Hou vol. Nog 4, 3, 2. Netjes. Nou gaan we een stukje naar achter en terug. Duw een klein stukje naar achter, terug naar het midden. En dat is de bedoeling dat je dus niet omvalt. En dat doe je door je buikspieren aan te spannen. Je navel goed in te houden. Achter. In. En je mag jezelf een beetje ondersteunen. Achter. Nog 2. En de laatste. En ontspan. Draaien we om naar de andere kant. We hebben nog een ander been. Kom maar liggen. Ondersteun je hoofd. Til op. En op. Neer. Je voet is geflext. Bilspieren zijn gespannen. En je navel heb je in. Op. In. Op. In. En hou boven. We gaan veren. Op en neer bewegen. Voel je dat je goed je buikspieren moet spannen. Nog 4, 3, 2. Oké, dan gaan we naar achter. En terug. Duw achter. In. Achter. Terug. Op. In. Help jezelf een beetje mee.
Controleer of je buikspieren nog gespannen zijn. Nog 2. En de laatste. Oké, kom zitten. Voetzolen tegen elkaar. En wapper even met je knieën opzij. Kunnen de bilspieren even ontspannen. Mag je je ene been over je andere been doen. Duw je knie naar je toe. Heel goed. Pakken we de andere kant ook nog eventjes voor te stretchen. Dan worden die bilspieren goed lang. Je mag je knie naar jezelf toe duwen. En schud je benen los. Goed, dit was het voor vandaag. Ik hoop jullie volgende keer weer te zien. Tot ziens!